Mijn gedicht gaat over de metamorfose van een kwetsbare vrouw naar een krachtige vrouw. En eigenlijk gaat het over mezelf. Ergens woont ze, tussen kwetsbaarheid en kracht. Er zijn te vaak geen woorden voor. En al wat ze bedacht, heeft niets met macht. Ze maakt het liever zacht. En toch, er sijpelt giftig gas. Door poriën zo wijd geopend, dat zij er bijna lopend ingetuind was. Een moestuin vol verlangen ligt nog braak. Ze wil er wieden, wil er zaaien en heeft een zuivere smaak. Een ongeremde woede kan plotsklaps op gaan laaien. Ze is als klatergoud en salmiak. Ze huilt gemengde tranen. Straks is ze oud en niet voldaan. Heeft ze geleefd in wanen. Ze moet haar weg nog banen. Wees geen slachtoffer van jouw eigen pijn. Offer niks op. Leef er niet in. Beweeg vooruit. Zonder verstijven. De geest ontkrampt. Tranen hoeven niet weggeslikt. Geef keel de ruimte. Kleur de dagen. Vertroetel jouw lichaam. Koester het. Vrij met de binnenkant. Streel oren met muziek. Laat jouw leven je smaken als een ijsje op een hete dag. Overleef in warmte. Jij bent de open haard die elk moment voor je branden mag. Dankjewel.